De plannen voor de oprichting van een nieuwe islamitische middelbare school in Nijmegen zijn ingetrokken vanwege onvoldoende steun van de ouders en negatieve adviezen van de gemeente Nijmegen. De gemeente was terughoudend vanwege de zorgen over versnippering van het onderwijsaanbod. Er is momenteel al een divers aanbod, maar het aantal tieners dat naar de middelbare school gaat in de regio neemt ook af. Daarom is er besloten dat een school ook moet verdwijnen, namelijk het Dominicus College. De gemeente vreest dat de komst van een nieuwe middelbare school zal leiden tot verschaling van het onderwijsaanbod. De 56-jarige vrouw uit Elst die volgens het Openbaar Ministerie haar man vermoordde met een bel, heeft een deel van de verklaring aangepast. De vrouw zegt gehandeld te hebben uit zelfverdediging na een aanval in de hal van haar woning. Toen er ook bloedsporen in de slaapkamer werden gevonden, zei ze dat dit van een eerdere bloedneus van haar man was geweest. De vlekken zouden nog voor het incident zijn overgeschilderd. Later bleek de verf pas na de verdwijning te zijn gekocht. De vrouw verklaart nu dat het incident op de slaapkamer heeft plaatsgevonden en niet in de hal. Onderzoek moet uitwijzen of het nieuwe verhaal strookt met de gevonden bewijslast. Het Valkhof Museum in Nijmegen heeft twee bijzondere handschriften uit de middeleeuwen aangekocht. Beide werken hebben een Gelderse link, waaronder zelf met de gebroeders van Limburg die rond 1400 in Nijmegen en Frankrijk werkten. De werken zijn aangekocht via een handelaar op de kunstbeurs Tefas in Maastricht. De nalatenschap van een Nijmeegse kunstliefhebber heeft de aankoop mogelijk gemaakt.